Leo. Ah. Hey, Leo. Hey, Runt. Huh? Lig je nog steeds in bed? Ja. En wat doet al die rotte appels hier voor de deur? Je bent toch niet weer aan het feesten geweest met de fruitvliegjes? Runt, het komt er in het kort op neer. Leo heeft een hele leuke avond gehad. Maar nu voel ik mij niet zo geweldig. Niks ernstigs hoor, maar ik ben een beetje brak. Maar niet gebroken. Met je brak. Maar niet gebroken. Eén rotte appel te veel en hop, brak. Maar niet gebroken. Ik ben een beetje brak. Maar niet gebroken. Ik ben gewoon brak. Maar niet gebroken. Een beetje brak. Maar niet gebroken. Ik ben vanochtend wakker en ik was brak. Maar niet gebroken. Heel klein beetje brak. Maar niet gebroken. Nou zeg eigenlijk maar behoorlijk brak. Maar niet gebroken. Gewoon brak. Maar niet gebroken. Ja, ik zeg het uit mijn zus en ik doe het uit mijn zoon. Je krijgt het niet gratis, want je krijgt het niet cadeau. Ik was in de stad met mijn man tussen schat. Toen zag ik haar staan, ik zeg krijg nou wat. Iedereen die weet dat ik never nooit lieg. Maar zij was echt knap voor een fruitvlieg. Toen het alles was en ging het lichtje uit. Dat kwam door een overdosis rottend fruit. En nou ben ik brak. Maar niet gebroken. Hartstikke brak. Maar niet gebroken. Glasbak brak. Maar niet gebroken. Jongens, stil nou. Ik ben zo brak. Maar niet gebroken. Hou op. Maar niet gebroken. Brak! Maar niet gebroken. Oh, brak! Maar niet gebroken. Ik blijf vandaag in bed, want ik ben brak! Maar niet gebroken. Brak! Maar niet gebroken. Brak! Maar niet gebroken. Ja, je kunt voor mij op aan, want ik doe het rustig aan. Maar s'avonds laat ben ik meestal moeilijk te verstaan. Ik doe het in een groep, maar ik doe het ook alleen. Maar doe ik het te enthousiast, dan val ik van mijn been. Iedereen die kent me als een hele toffe peer. Maar is die peer verrot? Nou, dan weet ik het niet meer. Ik ben nu chagrijnig, maar gisteren was ik blij. En niemand heeft ook maar een grijze medelijn met mij. En ik lig hier in mijn bed, te zweten en te zweten. En ik denk bij mezelf, ik had het kunnen weten. Jongens, ik ben brak. Maar niet gebroken. Ik ben nog steeds brak. Maar niet gebroken. Je bent in ieder geval niet gebroken, ook al ben je brak. Maar niet gebroken. Ja, dat zou inderdaad erger zijn. Dan ben je brak. Maar ook gebroken. Leo, drink dit maar op. Het helpt als je brak bent. Wat is het? Een glas melk met een rauwe ei erin. Gaat ver. En ik voelde me al brak. Maar niet gebroken, toch? Houd toch eens op. Natuurlijk niet! Leo, voel je alweer wat beter? Ja, maar nog niet de volle 200%! Nou, ga dan met mij mee naar mijn ooms op het platteland. Waarheen? Naar mijn ooms op het platteland. Wat zijn die opvliegerige types met die enorme mestput? Ja, we gaan met de trein. Ik ga mee! Een royale dosis frisse strandlucht zal me goed doen. Oh, leuk, Leo. Dat valt nog te bezien, Runt. Dat valt nog te bezien!